Welkom bij onze expositie. Wat we in deze prachtige monumentale pand Drie Haringen zien, is een expositie van 18 kunstenaars van het platform Deventer Kunstenaars. En we hebben de 4 verdiepingen gebruikt van dit prachtige pand en ingedeeld in verdiepingen met de onderwereld, benedenwereld, middenwereld en bovenwereld. En alle kunstenaars hebben zich laten inspireren door de wereld waar ze voor gekozen hebben. En zo zie je dat mensen de werelden anders ervaren en ook daar uitdrukking aan gegeven hebben. Dus ieder op zijn eigen wijze. Ik heb als thema verdieping, waar we allemaal werk voor hebben gemaakt als platform, ben ik onderdeel van de benedenwereld. En het werk wat ik gemaakt heb, dat gaat over drie werelden in één werk. Het is geïnspireerd op MC Escher, die ook een ads heeft gemaakt met het thema drie werelden. En je ziet dus in drie lagen, de onderwereld en dan een laag erop en de weerspiegeling in het water. Willemie van Gerp. Ik heb dit werk gemaakt, een groot werk van 2 meter. Het is uit de serie Alle Menschen werden Zwesten. En deze gaat over de hartekreet om de wereld te vertellen van hey, er mag een veilige wereld komen. Een veilige wereld voor de kwetsbaarheid van veel mensen. Gekozen voor het project Zeezielen. Dit is de middenwereld en in de middenwereld, dus tussen de strand en de oceaan, zijn zeelui eigenlijk heel erg door gefascineerd. Deze zeeziel gaat over het overleven. Je ziet hier ook de haakjes. Dit is geïnspireerd op die zeespieren. Pieren, niet spieren, maar pieren. Dit is over hoe zwaar zeelui het hebben en dat hieronder liggen de boeien. Dus dat ze daar ook houvast aan hebben. Dit biedt bescherming. Dit zijn medaillons. Die talismannen die ze vroeger droegen om te beschermen in de zee. En de zee geeft en de zee neemt. En daar gaat het eigenlijk over. En ik heb dit werk gemaakt als nagedacht is aan mijn voorouders, die turfschippers waren en hun laatste tocht vanaf Deventer boven hierin naar Zutphen gemaakt hebben, waar ze uiteindelijk aan land zijn gaan wonen. De blauwe lijn is de IJssel en de rode lijn is de dijk die ik gefietst heb. En deze plekjes die hier terugkomen zijn de foto's, de plekken waar ik de foto's gemaakt heb, waar ik die tekeningen van gemaakt heb. Dus waarin ook de weg in terugkomt en de IJssel zelf in terugkomt. Dus dit is een beetje als nagedachtenis aan mijn voorouders die de barre tocht gemaakt hebben toen de tijd. Hier hangen wat werkjes van mij. Ik heb mazzel, want ik heb dit hele mooie kleine kamertje voor mij alleen. En dat is in die zin komt dat goed uit dat mijn werk ook, dat is klein.
En het is betieterig af en toe. Ik werk alleen maar met afval dat ik uit tonnen haal die hier op de brink staan of waar dan ook. En ik kijk wat ik ermee kan. Dit zijn eigenlijk allemaal verschillende dingen. Kringloop wordt er bij hem altijd bezocht, kom altijd met iets thuis. Dit is bijvoorbeeld piepschuim, wat ik dan eindeloos bewerk en zit te schaven en te doen. Dit zijn blokjes uit de kringloop. Dit zijn luciferhoutjes. Nou ja, kortom, dit is karton. Dit zijn oude sigarenkistjes. Het zijn allemaal dingen die op mijn pad komen en die geef ik een nieuw leven. Dit is mijn werk. Het heet Smooth Out the Folds, dus eigenlijk strijk de plooien glad. En het gaat over het project van de IJssel. Vroeger had de IJssel alle ruimte. En wij hebben dat als mensen hebben we dat allemaal ingekaderd in dijken. En nu met het project Ruimte voor de Rivier geven we eigenlijk die ruimte weer terug aan de rivier zelf. Met een foto van een bevroren paddenstoel wat jullie zo een stukje van zien. En dat gaat langzaam, komt dat tot leven en wordt het een wezen. In dit geval een wezen in de onderwereld.